Hoor je dat? Fluitschoven. Waar komt dat vandaan? Heerlijk, hè? Lekker ontspannen, liggen te slapen. Fluitschoven, maar weet je. Dat een kat zelf eigenlijk ook een golf is. Sterker nog, alles is een golf. Het blikje kattenvoer, ja, het is ook een golf. Ik bedoel, daar zeg je wel eens een keer jou tegen. Daar gaan we het over hebben. Materiegolven. We beginnen eerst met een golf die ons bekend voorkomt, een golf in water. Ja, een waterplas en mooi concentrische golven. Gaan overal naartoe. Je kunt natuurlijk ook twee golven in het water hebben. Kijk, een beetje ernaast. En dan gaat het ook weer prachtig, identiek, links en rechts. Die twee kunnen we ook samen voegen. Ja, kijk, twee. En één een beetje die kant op en de andere kant op. En dan ontstaat er een patroon. Een interferentiepatroon. Heb je eerder gehad, maar laten we er even naar kijken. Kijk, in het midden, ja, daar versterken de golven elkaar. Trouwens, niet alleen in het midden, maar ook aan weerskanten kun je lijnen ontdekken waar versterking optreedt. Die lijnen, dat zijn de buiklijnen. Daar heb je dus dat beide golven elkaar versterken. Hoe zit dat? Nou, je hebt dus één golf en de andere golf komt dus erbij. En dat is precies zo gedaan dat een berg van de een bij de berg van de ander en een dal van de een bij de dal van de ander. Dus als je bij elkaar optelt, dan krijg je een golf met dubbel zo hoge bergen en dubbel zo diepe dalen, oftewel versterking. Je hebt natuurlijk ook lijnen waar juist verzwakking optreedt, oftewel knooplijnen en daar verzwakken ze elkaar en dat kan je zien bij zo'n golf, ja, als zo'n golf dus een beetje verschuift en dat verschuiven gaat dus dan dat er precies een berg tegenover een dal zit en omgekeerd, dan is dus opgeteld het praktisch nul. Ja, er is dus duidelijk verzwakking. Nou, waar ligt het aan dat er verzwakking of versterking is? Het ligt aan het weglengteverschil. Ja, je zit dus ergens hier en dan kijk je van, hé, hoe groot is het weglengteverschil naar de ene puntbron en naar de andere puntbron. Als weglengteverschil gelijk is aan 0, dat is precies in het midden, dan is een versterking. Maar een versterking is dus ook links en rechts. En dat is als het weglengteverschil, oh ja trouwens, golflengte, hè, misschien dat je het wel weet, maar golflengte is afstand tussen twee bergen, of eventueel twee dalen natuurlijk. Hè. Golflengte, belangrijk iets bij golven. Maar dus weglengteverschil van 0, dat is versterking. En links en rechts, als het weglengteverschil precies 1 golflengte is, ja, dat maakt dus voor het verschil niks uit. Hè? Want dan blijf je nog steeds dat een berg bij een berg blijft. Hetzelfde natuurlijk als 2 golflengtes is en zo gaat het door. En de verzwakking, dat is nou juist als precies tegengesteld zijn. Oftewel het verschil is dan precies een halve golflengte of anderhalve golflengte of 2,5 golflengte, etcetera, etcetera. Belangrijk is nog ook om de meest belangrijke formule te kennen van trillingengolven. En ik heb hem hier al staan. Ja, dat is dus V-golf is lambda keer F. V-golf is de voorplande snelheid van de golf. Lambda de golflengte dus, oftewel afstand tussen twee golf bergen. En F is de frequentie. Frequentie is hoeveel trillingen per seconde één zo'n puntbron maakt. Behalve van die mooie bolvormige golven heb je ook zogenaamde vlakke golven. En dat zie je dus hier ontstaan. Vlakke golven. In een waterbak, nou laten we even een iets andere waterbak nemen.
Kijk, deze waterbak en daarboven is een muurtje gemetseld en daartussen zit een opening. Ja, een barrière met een redelijk brede opening en van bovenaf laat nu een vlakke golf erop vallen. Ja, daar komt die. Vlakke golf en hij gaat dus door de opening heen. En ik hoop dat je ziet wat er gebeurt. In het midden gaat hij redelijk ongestoord verder. Ja, redelijk vlak is hij daar. Maar links en rechts, je ziet sowieso ook al een paar van die interferentielijnen. Hè, maar het buigt om de rand heen. Oftewel, er is buiging. Hè. En dit gedrag, dat treedt op als de opening breed is. En breed bedoelen we groter dan de golflengte. Ja, als hij groter dan de golflengte is, dan gaat hij vooral in het midden eigenlijk gewoon recht door. Als ze nu eenzelfde barrière doen, maar nu veel en veel kleiner. Ja? En veel en veel kleiner bedoel ik mee dat je ongeveer gelijk is aan één golflengte. Nou, wat gebeurt er dan? Let op, ja, weer een vlakke golf van boven. En hij gaat natuurlijk door kleine. En je ziet dus nu ja, dat hij in het midden eigenlijk niet meer recht doorgaat. Want ja, heeft gewoon, ja, het is gewoon te smal. Oftewel, het treedt alleen maar buiging op en dat is dus hè, omdat die opening zo smal is en die opening die wordt dan zelf weer een puntbron voor een golf. Oftewel, een golf wordt keurig bolvormig. Maak het nog mooier. Stel je voor, er zitten twee kleine gaatjes in die muur. Natuurlijk weer de grootte van één golflengte. Nou, we gaan weer een golf erop loslaten. En nu krijg je dus dat er twee puntbronnen ontstaan. En twee puntbronnen, ja, je weet al wat ermee gebeurt. Dan krijg je dus, precies, interferentie. Belangrijk is te onthouden dat je dit dus alleen krijgt als die spleten ongeveer in de buurt zitten van de golflengte. Kom je dit nou in dagelijks leven ook tegen? Ja hoor, kijk. Stel je voor, is een of ander groot blok beton of, nou het zou wel een huisje wezen, van bovenaf bekeken, kijk, dakpannen, en je staat aan de ene kant. Nu wordt aan de linkerzijde een zaklantaarn aangestaan, licht. Licht heeft een kleine golflengte en dit is op zich logisch, hè? Je zult het licht eigenlijk niet zien. Maar als je aan de andere kant een geluidsbron hebt, dan zal het geluid wel je bereiken. Ja, dus het licht bereikt je niet, maar het geluid bereikt je wel. Geluid buigt om het huis heen. En waarom? Nou, licht heeft een kleine golflengte. Het huis heeft gewoon, ja, is veel en veel groter dan de golflengte van licht. Maar geluid heeft een golflengte in de orde van meters. En die zal dus wel om het huis heen kunnen buigen, want de golflengte is groter dan het huis. Ja, dus ook hier de grootte in de buurt van de golflengte, ja, dan is er wel buiging. En is het niet zo, dan gaat het gewoon recht door. Wellicht kun je dit ook laten zien dat er buiging is. En dan heb je inderdaad spleten met een barrière. En hieronder zie je dus afbeeldingen van experimenten die zijn gedaan. Ja, als je dus één spleet hebt, dan zie je dus inderdaad dat er buiging ontstaat. En je ziet inderdaad ook wel links en rechts een beetje vaag de interferentielijnen. Als je twee spleten hebt, dan zijn die interferentielijnen veel en veel duidelijker aanwezig. Ja, en let op, ook hier weer de spleten, de grootte van één golflengte. Dus voor licht moet je wel ontzettend kleine spleten hebben. Maar het gaat over golflengte. Dat betekent dus dat de kleur van het licht, ja, is ook afhankelijk, is ook bepalend voor waar die interferentielijnen komen. Ja, dus dat is ook wel eventjes om over na te denken. En dit gaat over licht, maar laten we eens kijken naar het elektron. Elektron, een negatief deeltje. En we zetten daarvoor een stukje gaas. Ja, hij kan wel door de mazen heen, dus dat valt best mee. En spanning erop, weet je wat, we pakken een stopcontact erbij, 230 volt.
Het negatieve deeltje zal dus worden aangetrokken door die positieve spanning op het gas. Nou, eventjes Newton erbij. Betekent dus dat het elektron versneld zal worden en dat zou je op die manier kunnen berekenen. Achter het gas zetten we weer een barrière met twee kleine gaatjes. In orde van, daar zie je 0,3 micrometer. Goed, dat is de barrière. En we zetten achter de barrière nog een scherm. En de elektron kan daar op los worden gelaten. En bam, hij ging door het bovenste heen. En dan komt hij dus daar op het scherm. En daar zal hij een lichtpuntje geven. Niet één elektron natuurlijk, een hele bundel. En normaal zou je zeggen van, een bundel van die deeltjes. Dan krijg je dus op het scherm, op de duur, twee van die lichtvlekjes. Dit hebben ze daadwerkelijk gedaan, dit experiment, het dubbelsplit experiment. En op de plaat kregen ze in eerste instantie deze. Zo nu en dan een puntje. Maar iedere keer met meer elektronen kreeg je een ander patroon. En je ziet wat er gebeurt. Wat voor een patroon ontstaat op het scherm. Niet twee duidelijke vlekken. Nee, je krijgt een keurig interferentiepatroon. En dat is natuurlijk heel opmerkelijk. Want Newton met A is F gedeeld door M. Dat is eigenlijk een bewijs dat het elektron een deeltje is. Maar er komt een interferentiepatroon tevoorschijn. En interferentie is verbonden met een golf. Oftewel, een elektron is beiden. En dat noemen we het dualiteitsprincipe. Een elektron is tegelijk, heeft die eigenschap van een deeltje en het heeft eigenschap van een golf. Heel apart. Elektron is dus ook een golf. Een golf dus, een bepaalde, weet je nou wat het is? Als er tussen twee dalen, precies hè? Keurig. De golflengte van een elektron of een willekeurig ander deeltje, die kun je berekenen. En wel met deze formule. De golflengte is h. En h, heb je eerder gehad, is constant van Planck. En constantes vind je natuurlijk altijd in Wieners tabel 7. Zie je, daar staat jouw constante van Planck. Een behoorlijk kleine waarde. 10 tot de macht min 34. Het is maar wat. Goed, de massa. Is de massa in kilogram? Nou, als voor het elektron bekijkt, kijken we naar tabel 7b. Massa van onder andere het elektron, ook nog in kilogram. Dus, en dat is een behoorlijk klein getal natuurlijk, maar minder klein dan de constante van Planck. Het scheelt een factor 1000 ongeveer. Goed, dat is de massa. Kijken we dus nog naar het laatste, de v, dat is natuurlijk de snelheid in meters per seconde. Wat zou de snelheid van zo'n elektron ongeveer zijn? Nou, die kunnen we berekenen, want we hadden een versnelspanning van 230 volt. En dan heb je de wet van Bouw van energie. Alles wat je in het begin hebt, heb je ook op het eind. In het begin heb je elektrische energie en op het eind heb je alleen kinetische energie. Elektrische energie is Q keer U en de kinetische energie een half mv kwadraat. En die kun je allemaal invullen. Q elektron, lading van een elektron is 1,6 keer 10 tot de macht min 19. De rest allemaal invullen. En als je het allemaal uitrekent, dan krijg je een snelheid van, daar staat hij al, afgerond 9 keer 10 tot de macht 6 meter per seconde. Dit vul je allemaal in de uitdrukking voor lambda. En dan krijg je een golflengte van slechts 8,1 keer 10 tot de macht min 11 meter. Dat is klein. Even wat. De golflengte, h gedeeld door m mal v, die m mal v, dan kun je ook schrijven dat is de kleine letter p. En let op, die heb je een keer eerder gehad, maar de kleine letter p had je toen gehad als druk. Maar de kleine letter p staat nu niet voor druk, maar die staat voor de impuls. P is impuls en impuls is dus m mal v, die geeft in feite de hoeveelheid beweging aan, waar rekening mee wordt gehouden dat het ook nog een massa heeft. Ja, die is natuurlijk wel van belang. Goed, die golflengte, die noemen we de Broglie-golflengte. Vreemde naam zou je zeggen, vreemd, een beetje sneu voor deze persoon, want
dit is meneer Broglie. Die heeft dit ontdekt, uitgevogeld. En je ziet, hij is nog behoorlijk jong toen hij dit heeft gedaan. Ja, dit is anders dan al die oude natuurkundigen. Nou, alles heeft dus een golflengte. Ook het blikje kattenvoer. Ja, wat is de golflengte van een blikje kattenvoer eigenlijk? Nou, laten we even kijken. Kijk, constante van Planck is al ontzettend klein. Ja, en de snelheid, ja, dat wordt een beetje moeilijk natuurlijk. Hè, want je zou zeggen, hij staat stil. Maar let op, hè, alles beweegt. Ja, als je naar de moleculen kijkt, beweegt hij ook. En als je dit een beetje gaat invullen, dan krijg je toch dat de golflengte in de buurt zal liggen van de 10 tot de macht min 30. Ja, het is natuurlijk afhankelijk. Heb je een grote blik kattenvoer gekocht, oftewel een grote massa, of eventjes zo'n kleintje. Ja, maar dat maakt niet veel uit. Golflengte is wel ontzettend groot. En als je dus kijkt dat het alleen werkt als de spleten te groot zijn van ongeveer 1 golflengte, dan snap je dus dat je er totaal niks van merkt in het dagelijks leven dat een blik kattenvoer een golf is. Kortom, in het dagelijks leven zul je gewoon materie als materie zien en niet als golf. Zo, kijk eens aan. Heb je een beetje begrepen? Dacht ik al, gaan we weer lekker eventjes relaxen, want het is alweer gebeurd. Bedankt voor het beluisteren en wellicht tot ziens. Dat bedoel ik.